Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is de beëerde nieuwe wethouder van de gemeente Frieske Marren, Lucienne Boelsma. 2 ervaren wethouders die in kwartier opstappen. Het het college van de Frieske Marren. Dat is wel een probleem, want er speelt van alles in de gemeente. Zoals de verdwenen miljoen WMO-yield en het aquaduct in de Skasterien, dat er maar net komt. Ja, welkom in het Politbureau, Lucienne Boelsma, de nieuwe beëerde wethouder in de Frieske Marren. Werkende winkel voor jou dus? Ja, er is altijd werk aan de winkel als je in een gemeente werken, wat vooral ik heb. Dus dat ja, maar zeker bij hem. Er is een heel soort dwan. Heel soort portefeuilles. Wat werk verwacht je van jou? Ja, maar ja, dat is ook logisch, denk ik. Het is een grote gemeente, gebeurt volle. Dus ik denk dat wel goed komt. Wij laten de prioriteit. We beginnen het aan, dus het eerste mei. Nou, ten eerste moet ik nog wethouder worden, dat is punt 1. Dat gebeurt. Dank u wel. In oktober is dat. We zullen het zien. En als we dan aan de slag gaan, ja, dan ben ik gewoon op dit moment in de zaken waar je inkomen. Nu zoek ik als rietslid en dan zoen je daar als wethouder mee aan de slag gaan. Nou, je hebt in het voorporteren al een aantal zaken. Sociaal domein en het aquaduct, de bregen over de Skasterien. Ik ben eigenlijk in de zaken op dit moment, dus daar val je dan in. Ja, we hebben het direct gehoord. Je bent in jouw tweede periode als rietslid. Ja. Dan ga je terug naar het college. Wilt jouw partijgenoot Jannie Schouwer uittreedt vanwege zondagsproblemen. En dan ik nog Johannes van der Pal van de FNP die zei van het elastiek is eigenlijk... hoe moet je dat zeggen? Hoe zou je dat? De rek is uit het elastiek. Ja, dat klopt. Dat is wel een heel raar begin. Zeker dat je nog maar niet zit met het college. Wij zijn heel kwart aan de slag en het kwam dus heel erg... heel onverwachts. Dan praat ik even over uw partijgenoot Jannie Schouwer. En ik heel jammer. En de reacties ben ik vanuit iedereen dat iedereen het heel jammer vindt. Dus dat al belangrijk wie dat voor u is wel een grote klap. Maar ja, zoenens... daar ken niks aan de hand. Ja, die stier ik net op een kandidatenlijst voor het CDA. Die is puur bestuurder. Johannes van der Pal, die stier ik nou als rietslid op de lijst. Ja. Dan ga je in je rietsvergadering naar de verkiezingen eigenlijk. En dan hou je ermee op. Dat is toch raar. Dat is voor de oppositie en ik voor de meeste thuis natuurlijk. De meesten wel stemt. Ja, oké, maar ik kan praten over hoe Jannie Schouwer wou. En dat maar wat is speelt er dan bijvoorbeeld in het college? Want meestal zeggen van 2 tegelijk haast uittreden. Ja, er is wat aan de hand. Er is niks Snap in het college. Dat? Die redenering toch dat zoek kennen. Alleen het is gewoon 2 hele verschillende situaties die op een bepaald moment samenvallen. En er is niks in het college. En op dit moment, heb je 2 wethouders die om verschillende redenen zeggen, het kind het verder. Maar ik praatte met een rietslid van de media en die zei van misschien is stress ook wel een factor. Ken je dat? Ik kan het voor hun praten. Dat vind ik lastig. Je moet je ook eraan met de maatje. Ja, nou ja, stress, dat is wel iets wat natuurlijk in de hele, als je bestuurder bent, als je rietslid bent of als je wethouder bent, zou je altijd maar te krijgen hebben. Alleen nog, als je gezondheidsredenen hebt, dan is dat op dat moment de factor die het bepaalt dat je stapje moet. Je raakt je wel een heel soort ervaring hier. Ja, dat klopt. Ja, dat is wel heel jammer. Ik ben tegelijk begonnen als Jannie Schouwer. Zij is wethouder, ik als rietslid. En zij heeft natuurlijk in de jaren een heel boel ervaring opdienen en uitdroegen. Dus dat is wel heel jammer. Ja, er komen nu 2 nieuwe wethouders. Ik ben er een van, ging maar even vanuit de FNP krijgt een en er is nog een VVD-wethouder. Die zit er ik nog maar krijgt. Dus het is wel een heel onervaren college. Er zitten nog wel 2 ervaren collegeleden. En Frans Veldman, die ging ik al een aantal jaren mooi. Dat klopt. Ik ken het net als maatje. Je hebt goed 1.000 inwoners als de Frieske Marren. Nog 4 wethouders. We hebben dan in de Borgemeente zo'n Jereveen. Hartstikke vol inwoners. 3 wethouders. Ljouwert is 2 keer zo groot. Ik 5. Ja. Je hebt wat een politiek compromis na de verkiezingen. Je hebt hier als FNP en CDA geen meerderheid, maar je 2 moest een tweede partij bij. FNP wil lieke volle wethouders als Jim. Is het net 14 te volle? Nou, de keuze is 4 keer 0,8. In de praktijk zit je op jouw FTA. Als we daar even van uitgaan. Nog een soort. In de vorige periode wat wij zeggen de vorige periode, wat wij toen als coalitie, dan praat ik even als toen we de coalitie starten, is dat je gewoon, de Frieske Marren, ik intern op de rit hebben, maar ik naar Boedenta. En dan praten we bijvoorbeeld over, waar we straks misschien ook komen, infrastructurele zaken of andere zaken. We hebben een hele
grote opdracht maar dwarsomheid. En dan moet ik wel eens wat meer naar buiten. En voordat je een fusiegemeente goed op de rit hebt en het ik naar buiten uitzetten hebben, heb je die meesten wel nodig. Dat het mooiste met het feit dat het een fusiegemeente is, want Frieske Marren is natuurlijk een relatief nieuwe gemeente, maar de jouwer als centrumplak. Het het helemaal te maken? Nou, uiteindelijk ik wat je wil als gemeente en wat wij als coalitie zeggen, wie van goh, lithium sjen en zeg ik buiten nu gemeente omzaken te halen en wat raar, maar mogelijkheden binnen. Nou, op die manier kun je dat wel beter doen. We hebben kregen even wat een andere situatie, maar het uitgangspunt wie toen in maart, april, juni wie dat was. Je hebt over grote infrastructurele projecten. Ja. Skasterien vanzelf. Er is nu nog een bregen. Dat zou eigenlijk in A6 een aquaduct komen matten. Ja. Hele belangrijke toegangsdijk richting het westen en oorsom. Klopt. Toch zal dat pas in 2050 gebeuren en kiest men voor onderhoud van de bregen. Ja. Je kan er niks van doen. Maar we zijn wel er ook bezig. Maar wat kan je hem doen? Nou ja, wij zelf als CDA zetten bijvoorbeeld de partijlijn uit. Via provincie en ik landelijk, Harry van der Molen. Hij komt vreed in de lemmer maar in sprek horen. Ik kom zulke zaken. Maar jezelf, die gemeente en het Rijk onbelangrijk om daar eens maar over te praten. Maar het is toch Luc een de hinder. Ik praat les met Sietske Poepjes, die zei eigenlijk tussen neus en lippen hetzelfde. Het is te duur. Het is te duur. Het aquaduct. De onderhoud is goedkoper. Ja, maar toch moet je kan wel zeggen, we stop je er maar het is voor het belang, maar dus net alleen nog voor het de troststroom, maar ook voor de veiligheid. En misschien ik nog wel voor het scheepverkeer. Het is gewoon van hartstikke volle belang. Dus je moet het misschien ook breder loeken. Ja. Dus je nou, in combinatie met de Aarstudiek, hè? Ja, maar ook ik misschien maar dat is een heel goed voorbeeld. Maar hoe zie je die combinatie met de Oosterdiek? De sloezen maar kwamen te zon. Want dat is dan het bekend. Nee, maar ik zie meer hoe hun dat traject erin zetten. Ik maar u, ik maar de Frieske Marren. Breder loeken, maar gemeentes en maar provincie. Dat echt ik maar meerdere partijen aantonen, beargumenteren wat een nut en noodzaak is. Want het loopt gewoon aan bij de Randstad. Het kabinet zei inderdaad, er komen te min auto's in het vrachtverkeer. Doet helemaal niet. Nee. Dan mag je haast in het westen al in nog alles dwars van je zitten. Ja, maar dat is de meeste, als ik van uw partij praat, is dat natuurlijk wel een heel goed onderspunt om ik de regio te pakken. Dus ik denk dat we juist er nog steeds enorm verkeer met. Want als je maar stapje. Nou ja, dan weet je zeker dat het er net komt. Maar van een oorkabinet, wat er een kabinet komt. Want dit kabinet doet het net. Nou ja, we zullen zien, je weet nooit hoe het rent. Nee, hij nooit binnen een kabinet met CDA, die krijg je nog net van me hoor. We zullen ze continu op een hechte houden en hierheen hebben. Ja, nou ja, ik zou zeggen succes daarmee. Dank u wel. Het oorverhaal is natuurlijk het WMO-verhaal, het sociaal domein, maar ik eigenlijk zeggen. Die 3 miljoen die ergens oors om bestegen binnen, als dat matten hier, als het om besteed werden matten hier. Daarmee waren ze behoorlijk oor aan de bak hè, in de commissie. Ja, het is een onderdeel straks van de begrutting en de kadernota. Ja, want de oppositie is er behoorlijk lulk. Je hebt geld van 3 kregen en daarvan heb je 3 miljoen eigenlijk voor oren zaken broekt als werd het van bedoeld weer. Dat is het verhaal. Ja, er is geld voor het sociaal domein uit Riekta kwam. Wij hebben machinaal, de hele RIE het beleid vaststelt, zou wel bedel zetten, het hele nieuwe sociaal domein, dus alles voor de meesten. En daar is een begrutting bij maken. Loslitten, wat er van 3 kamers is, maar gewoon dit denken wij nodig te hebben voor het sociaal domein. Dat is heger uitkomen als wat begrutten weer. Dan ga je toch heel min begrutten? Ja, maar begrutten in deze tak is ik ontzettend lastig, want je hebt heel weinig ervaring van het verliezen. Je schatte dat in en je hebt nou steeds meer zicht op hoe het ging. Het kwam vanuit het Rijk naar de gemeente daar. Nou, het geld is wel uitgegaan aan het sociaal domein. Het is net zo van, we hebben 3 miljoen te min, dus het wordt net aan zwaar en dat soort dingen is het dan wel meer dan nu, het is in de hele begrutting flapt, dus je moet het zo zeggen, je begrut het. En op die begrutting is op het gebied van sociaal domein dat te kwad kwam. Nou, dat is bijplust, maar het is ergens in, wat zit er in de begrutting? Allerlei zaken. Je kent van alles weer. Ja, maar het is wel natuurlijk ten goede kwam aan de minskip. Maar eigenlijk wil je hem wel op een vinger stikken, hè, door dat externe bureau, dat je met dus oorsdog als wat het van bedoeld is, dat geld. Ja, maar je kent ik oorsis, je kent er van leren. Dat je zegt, je weet nou dat je dat geld nodig hebt, dat je dat zou begrutsen kunnen. Het houdt wel in, en dat vind ik nog een groter punt, dat we op onze complete begrutting dat wij sjemmen terwijl we die 3 miljoen willen halen. En dat is een hele. Nee, maar dat is een grote uitdaging. Ja, waar je heen met terroer? Nou, net hoe we hebben die 3 miljoen voor. Dat komt letter. Hoe dat rapport, 3 miljoen wordt letter. Dus dat moet ik bezuinigen worden. Dus dat zullen we wel bij jaren. Even hoe je zelf nog. Jo, neem maar naar alle gedachten de portefeuille van Jannie Schouwer oer. Of in ieder geval grote patten daarvan. Je kan op de winkel passen, maar je kan niet zeggen van nou.
ik ben Lucienne Boelsma, ik wil nieuwe zaken van het woord opbrengen. Is dat zo? Heb je al speerpunten? Nou, als ik van mezelf praat hoe ik in elkaar stek, dan is voor mij het heel erg van belang om, en zo ben ik als rietslid ik altijd te werken om te zien wat er in uw gemeente leeft. Dus echt naar de meesten daar. En eigenlijk op het werkveld zien wat de uitwerking van het beleid is. Zodat je dan het beste bijstellen kan. Wordt dat nou te min? Dat wordt toch verschillende mensen heel goed ding. Maar dat is mijn insteek. Dus ik zoek dat zo, ja, op die manier, daar zoek ik het beste op die manier werken. Ja. Maar als je één denk je nemen, maar heel kwart. Waar wil je vooral als eerste vriend zetten? Een heel belangrijk speerpunt. Nou, ik denk dat het voor u de grootste uitdaging is om te zien van hoe kan je het zo goed mogelijk voor de mensen doen om die begrutting rond te krijgen. Hè? Dat is heel ja, want ik zei, ja, het is net alleen het sociale domein. Wil ik dat alles er keurig netjes bijluiden, dikken goed binnen, dat mensen het straffen. Dus daar luidt nevens mij op dit moment wel een hele grote uitdaging. Dat is de taak van elke gemeentebestuur. Nou, we staan Lucienne hoe je door. Eind oktober wil je wethouder, dat geven we maar even vanuit, Lucienne Boelsma. Laten we eens even hoe het Gerco van Beek, u is cartoonist, naar deze wethouder en naar de gemeentesjocht. Ja, dat is de A6 lobby. Ja. Lucienne Boelsma, hartelijk dank voor je komst naar het politbureau. We hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Altijd, dank u wel. Ons af hier het politbureau. Bedankt voor het zien en graag ontnaaien weekend.